De gemeente Pelemaas scoort hoog met de uitstroom van bijstandsgerechtigden. Van alle inwoners die in de gemeente Pelemaas een bijstandsuitkering ontvingen, vond 17,5% afgelopen jaar een baan. Dat komt neer op 73 mensen die volledig aan het werk zijn gegaan en dus niet meer afhankelijk zijn van een uitkering. Een van hen is Kelly Kranen uit Panningen. Zij kreeg een baan bij Unisign. Eigenlijk via mijn uitkeringsinstantie, de gemeente, die heeft gezorgd dat ik een logistiek paspoort kon behalen, omdat er in de logistiek nogal veel werk is. En van daaruit zijn we dus gaan kijken in de logistiek van wat de mogelijkheden waren. En toen ben ik in het werkgeverskrantje van de gemeente gekomen. Dus met pasfoto en een persoonlijk verhaal. En daarop heeft Unisign gereageerd. Er is grote behoefte aan technisch personeel en er is krapte op de arbeidsmarkt. Wij zijn op zoek naar mechanisch monteurs, naar CNC-frezers. We zoeken mensen die graag in het buitenland willen werken om machines in bedrijf te stellen of om op service te gaan. En daarom is het ook belangrijk dat we in contact zijn gekomen met de gemeente om zo een logistieke functie in te vullen. Ik zit op de expeditieafdeling, dus binnenkomen goederen uitpakken en inboeken en deze inruimen in het magazijn. Verder zit ik op de heftruck, doe ik laden en lossen van vrachtwagens. En eigenlijk bijkomende werkzaamheden als orderpikken en dergelijke. Onder het motto Wij maken werk van werk biedt de gemeente werkgevers in Pelemaas een kans om werkzoekenden weer aan het werk te krijgen. Niet altijd meteen in de vorm van een vaste baan, maar bijvoorbeeld ook door een werkstage om iemand opnieuw werknemers- en vakvaardigheden aan te leren. Of door regelmaat op te bouwen of de taal te leren. Zo vond Mostafa uit Kessel een baan bij Rimas in Beringen. Ja, ik vind die werk is leuk. Ja, want hier ik veel ervaring heb. Ja, dat is goed voor mij, voor mijn opleiding. Ja. Ik heb een opleiding in mijn eigen land, maar ik heb geen ervaring. Ja. Mostafa die, is ervaring op aan doen. Hij heeft in Syrië zat hij op de Universiteit van Aleppo. Daar is hij moeten stoppen. Door het oorlogsgeweld en hij is nu druk bezig om de Nederlandse taal te leren. En hij wil zich heel graag verder ontwikkelen, maar zal vanwege zijn taalontwikkeling tot nu toe eigenlijk een plekje moeten zoeken die onder zijn niveau is. Maar hij heeft zeker mogelijkheden om door te groeien. En ja, wij bieden binnen het bedrijf de mogelijkheid voor hem om hier in de werkplaats actief te zijn, maar ook boven bij engineering. Ik leer voor die programma, maar moet hier met die programma werken. En daarna, als die programma is goed, misschien ik moet kijken voor machine, wat doet die machine. En daarna, ik moet een plan maken voor die machine wat gaat doen. We zijn gewoon met hem samen aan het kijken van, nou, waar liggen je wensen? Hij heeft heel duidelijk aangegeven, elektrotechniek is echt mijn ding. En ja, dan hopen we dat hij in de periode dat hij hier is voldoende ja, sterkte kan vinden in het verder gaan in zijn ontwikkeling om ja, een stap te zetten naar de toekomst. Er is veel te leren in deze branche, maar ik sta er voor open en ik vind het leuk. Dus leuke collega's waar ik mee samenwerk en de werkzaamheden zijn heel uitgebreid. En ik kan zelfstandig te werk gaan, dus dat vind ik ook wel heel belangrijk. Met de uitstroomcijfers boog de gemeente Pelemaas bij de top van Nederland. Het landelijk gemiddelde lag in 2015 op 10,5%. De officiële landelijke cijfers over 2016 worden in november inzichtelijk.